Het stikstofbeleid moet minder afhankelijk wezen van rekkenmodellen en meer zien naar de uitstoot van individuele bedrijven. Dat zei demissionair minister van Landbouw en Visserij Piet Adema bij een visite aan garnalenviskers in Lauwerzeeg. Het zijn modellen, het zijn rekkenschema's en wie moeten wat meer waarom naar de realiteit. De visserijsector is hier een goed voorbeeld van. Van 1 oktober al is er een nieuwe vergunning met een stikstoftoets nodig om te visken in Natura 2000 gebieden. Maar de wetgeving om die vergunning heen is volle meer richten op loon in plaats van wetter. Dat ze in sommige gebieden net visje maaien, in sommige gebieden een paar uren visje maaien, in andere gebieden wat meer uren visje maaien. En dat is eigenlijk gewoon net uit te werken. Het is een onwerkbare situatie. Het zorgt ervoor dat het haast onmogelijk is voor een visker om die vergunning te krijgen. Bouke Koornstra uit Warkum had investeren in een skinne motor, maar het is nog net wist dat hij nou wil visje maait. Ja, heel onzeker hier. Maar in de gedoogperiode zitten we nou voor de vergunning omvragen of de verlenging van de vergunning omvragen. En dat is heel vervelend. Troch de demissionaire status van het kabinet is het nog maar de vraag wat er van Adema zijn plannen terug komt. Koornstra is in elk geval blij dat er iemand is die het voor de sector opkomt. Het is geen zekerheid, maar er is wel een stukje onzekerheid vertellen door zijn verhaal krijgen.